Het liek Epke Lindels wel. Zo'n sportieve vent. Hoe lang mag ik nog blijven hangen? Ik kreeg kramp. Welkom bij aflevering 39 van Hunchee. We staan hier op het nieuwe onoverdekte fitnesspark, De Goffert. Een mooi initiatief van de broertjes Michael en Jannik Woerplan. Een schot in de roos. Mooie kleuren trouwens, rood-groen en zwart. Wie had dat uitgezocht? Er is over nagedacht. Terugblik FC Twente. Ik vind wel dat Twente deze wedstrijd niet cadeau had gegeven. Zoals sommige mensen dachten. Die dachten dat die speulers bloed in de alcohol hadden. Maar dat was niet helemaal zo. Ze hadden misschien wel veel grols op, maar we moesten het toch zelf doen. Ze gaven het niet cadeau. Het werken van ons leverde alweer de vijfde overwinning op onder Ronnie. Ik heb de hond van Ronnie de Groot ook nog uitgelaten. Omdat we na vijf wedstrijden in een flooi zitten, spelen we tegen MVV met een flooienband om de nek. Zeg ik nek? Ik bedoelde NEC. Favoriete spelers. Die Mike Dressoir, dan zie je me. Die gaat tof, zeg. Hij zit echt in de lift. Hij had een labiele collega. Leroy heet hij. Die beschouwt hem als kleine broertje. Okita kan in Maastricht laten zien wat hij bij ons had geleerd. Denk niet zwart, denk niet wit, maar in de kleuren van je hart. Of niet boeien. Lekker man. Tegenstander in de geuzelt is MVV'ke. Oftewel de sterrendragers uit Maastricht. Dat werd 140 kilometer in de bus zitten. Ach, dat is maar anderhalf uur. Die spelers hebben het veel moeilijker. Die moeten keurten en gamen in de bus. Voorspelling. Ik denk dat we 1-2 wederom winnen. Zou André Vieux nog even in de rust spelen? Wat een mooie actie van de supporters van Henk Cornelissen en zijn familie. Om hen deze wedstrijd mee te laten maken. Topman, dat vergeten we niet gauw meer. Randy Wolders, je bent een voorbeeld voor onze club zoals wij het willen zien. Na afloop de tribune op te klimmen en je shirt aan Henk af te geven. Zo ben je een voorbeeld voor de club. En Randy, een beetje minder gele kaarten, dat staat je ook goed. Nou, hou je en de volgende keer. We love you Henky, we do. Oh Henky, we love you. We love you Henky, we do.